Ja, met Inge. Ik ben Inge, ik ben 21 jaar en ik doe de docentenopleiding op de kunstacademie. Beste Inge, welkom bij de Catch. Vandaag krijg jij de unieke kans om 100 euro te winnen. Die 100 euro zitten in dit koffertje. Alleen zit het koffertje op slot met een specifieke code. Zorg dat je binnen 2 uur aan die code komt. Maar er is nog iemand die op deze koffer aast. Boven op de berg zit Jonathan. Over een kwartier komt hij vrij en zal hij ook op zoek gaan naar jou met de koffer. Weet hij je te vinden, dan krijgt hij het geld uit de koffer. De tijd gaat nu in. Ik ben Jonathan, ik ben 23 jaar en ik ben videographer bij een marketing company. Dus ze kwam naar mij en ze was gewoon aan het lachen, dus ik dacht dat is een leuke concurrente. Wat moet je doen? Je moet er 3 omhoog en 3 omlaag. Wat zit er boven? Zet de schakelaars in de goede stand. We proberen het. Als alle schakelaars in de goede stand staan, springen er 3 tv's aan. Die tv's zijn te zien als Inge met de kabelbaan van de berg afgaat. Met de cijfers van de tv's is een kluis te openen. Daarin zit een volgende aanwijzing. Zo hem ook niet. Ik denk dat dat lampje moet gaan branden of zo. Ja, ik denk het ook. Volgens mij is het kastje kapot. Die tijd, die werkt me ook nog op de zenuwen. En ze was dat heel aan het proberen en op een bepaald moment zag ik het lampje branden. Ja, Gelukt. en zonder dat ik het wist ben ik er eigenlijk aan het helpen. Wat ik daarna aan het denken was dat het niet zo'n slim idee was, maar ja, ik ben natuurlijk een supervriendelijke jongen. Dan moet ik echt die trap op en dan daar naar beneden. Dat is wel erg hoog. Oh, dat is eng. Ik zie meteen 1, 8, 5. Onderste hofweg. Nou, ik heb geen idee waar ik ben en dan moet ik hier een straat gaan vinden. Ik sta hier ergens midden in het bos. Inge rent zo snel mogelijk weg van Jonathan. Maar loopt ze in de goede richting. Ik weet niet eens waar ik ben. Ik zie de achter mensen lopen, dus misschien weten zij waar ik moet zijn. Ik ben op zoek naar de onderste hofweg. Oh, dat is een reuver, ja, bij Ronkenstein, volgens mij. Inge weet nu waar ze naartoe moet. Maar ze zit totaal verkeerd. En Jonathan komt bijna vrij. Hallo Jonathan. Hallo Jonathan. Zojuist is Inge vertrokken met een koffer vol geld. Aan jou de taak haar te vinden. De code van de koffer staat op de tv's als je van de kabelbaan afgaat. Je kunt 1 keer mijn hulp inroepen. Dan kun je de locatie van Inge opvragen. Dit is een machtig wapen, dus kies het moment goed uit. Achter de boom ligt een sleuteltje. Daarmee kan je jezelf bevrijden. Veel succes! Oké, dankjewel, dankjewel. Er ligt hier een sleuteltje achter een boom, zit hier. Ah! Hier! Ah, vrijheid. Spannend. En het moment dat ik naar beneden ga, voel ik precies dat ik ga draaien. Ik tik tegen een boom en ik zie nog net 710 staan. De straatnaam, wat was het ook alweer? Onder. Ja, ik heb niet gezien naar het hier toe.
is gelopen. Kut. Onder. Het was de straat. Onder. Ik loop in ieder geval nog een stukje door. Ondertussen is Jonathan ook nog geen stap verder. Hebben jullie toevallig een meisje zien voorbij lopen met een koffertje? Nee. Iets met hoeven volgens mij ook. Onderste. Volgens mij was het niet hoeven, maar hof. Onderste hofweg. Straatweg. Onderste hofweg, denk ik. Ik ben gewoon in het bos aan het lopen op de hoop dat ik Inge vind. Ik heb zoiets van, ja, ik moet gewoon die een tip al vragen, want ik ben gewoon in niks aan het lopen. Dus ik bel naar die meneer en ik vraag van, oké, ik wil een tip. Inge bevindt zich op de kruising van de Kesselseweg en het verlengde van de oude baan. Oké, wacht, de Kesselseweg. Oh nee, op jij open zijn. Oké. Oh ja, dan moet je echt helemaal die kant op. Allee, ik ben helemaal de verkeerde kant op. Met Inge? Hallo Inge, zojuist heeft Jonathan je locatie opgevraagd. Wees daarop voorbereid. Shit. Ik moet nu echt tempo gaan maken en maken dat ik hier wegkom. Hebben jullie een meisje gezien met een koffertje? Een geldkoffertje. Ja, daarvoor. Yes, eindelijk een aanwijzing naar Inge. Jonathan is nu ook op het goede spoor en Inge is niet ver weg. Ik zie gelukkig nog niemand, maar ik zie ook helemaal niemand die me kan helpen. Dus het schiet niet echt op. Beide kandidaten zijn in het centrum van Reuver. Jonathan komt steeds dichterbij. Maar waar is de onderste hofweg? Weet jij toevallig waar de onderste hofweg is? Nee. Iemand anders? Dan moest je over het spoor rijden. Direct de eerste straat is links. Dan rit ze rijden door en richting Ronkenstein. Oké, top, dankjewel. Hoi. Ik ga. Eindelijk weet Inge waar haar doel is, maar Jonathan is niet ver weg. Inge is nu bijna op de onderste hofweg. Daar zal zich de volgende opdracht afspelen. Met Inge? Hallo Inge, je bent bij een tunnel. Zie je de meetlat liggen? Ja. Daaronder ligt de opdracht. Maar voer de opdracht snel uit, want ik bel nu naar Jonathan en vertel hem precies waar je bent. Hier ergens zou de opdracht moeten zijn. Hallo met Jonathan. Jonathan, Ja. op het begin van de onderste hofweg in Reuver is Inge zojuist begonnen aan een opdracht. Als je snel bent, kom je er nog tegen. Ook al is Inge er, zonder opdracht kan ze niet verder. Ik zie geen opdracht. En Jonathan komt steeds dichterbij. Dan zou je naar die kant. Naar die kant. Ja. Dankjewel. Onder de meetlat, de meetlat lag hier op een tafeltje, lag de opdracht. En onder de meetlat lag alleen een zwarte doek. En een tafeltje. Onder de meetlat bevindt zich een tunnel. Daar kan Inge de opdracht vinden. Ik heb echt geen idee wat ik moet doen. Je bedoelt toch niet letterlijk onder de brug, hè? Ja, daar liggen laarzen. Ja, de lantaarn hangt precies onder een bordje. Op dat bordje staat de locatie waar je de code van het koffertje kunt vinden. Oh shit, ik heb de meetlat nodig. Maar willen jullie misschien even op jullie GPS zien? Ah ja, hier maps. Ja. En dan onderste hofweg. Ah, dat is helemaal niet meer zo ver. Ik zou dat sowieso nog kunnen halen. Als Jonathan rap is, zou hij Inge te pakken kunnen nemen bij de tunnel. Er zitten vieze spinnenwebben, maar 3 meter, daar denk ik maar niet te veel over na. 5 meter, 6 meter 30 tot 40 ongeveer. Jonathan is er bijna. Zijn er, eindelijk! Maar is Inge er nog? Fuck. Ah, kut, waar is Inge? Die is precies al weg of wat?
Inge heeft net de opdracht gehaald. Ze is op weg naar kasteel Nieuwenbroek. Daar hoopt ze de code van de kluis te vinden. Ik denk dat ik maar een beetje die kan oplopen. Misschien kom ik mensen tegen. De lantaarn hangt precies onder een bordje. Op dat bordje staat de locatie waar je de code van de koffer kunt vinden. Holy shit, man. Ja, maar hij hangt onder een bordje. Ik zie nergens een locatie staan. Lig ik zo achterlijk? Huh? Misschien moet je even open doen of zo. Huh? Nee, ik weet echt niet. Fuck. Jonathan is niet de enige met problemen. Ook Inge loopt vast. Shit, nou weet ik dus ook niet meer de naam van mijn kasteel. Ik heb echt geen idee wat ik nu ga doen. Zonder die naam kan Inge maar één ding doen. Teruggaan. Het is Link, maar ik moet de naam van het kasteel hebben, want zo kom ik ook niet verder. De lantaarn hangt precies onder een bordje. Op dat bord... Ah! Ik snap hem. Drie. 4. Oké, fuck, dit is echt zo spannend. Het kan zo fout gaan nu. 6,5. Oh, dat gaat sowieso mislukken. Oké, 6,5. Die is daar. Shit, daar is hij. Ik moet merken dat ik wegkom. Ik moet rennen. En Jonathan gaat niets vermoedend verder. Oké, 6 meter in 20 centimeter. Ik kan nu echt niet terug. Maar gewoon over het pad lopen kan ook niet. Nou, als ik hier blijf zitten, dan vind ik dat kasteel nooit. Waarom heb ik in vredesnaam vergeten hoe dat kasteel heet? Shit, volgens mij zijn ze daar. Ik zie daar mensen. Hij staat dus gewoon aan de andere kant. Ik hoop dat hij me echt niet ziet. 2, 6. Kasteel Nieuwenbroek. Volgens mij gaan zij die kant op, dus kan ik die kant op. Kasteel Nieuwenbroek was het. Nieuw en broek moeten onthouden. Ik heb een broek aan, dus dat kan ik onthouden. Maar nu ga ik die kant op, de andere kant op, dan waar hij is. En ineens zie ik daar in de verte Inge lopen. Ik denk van, dit is het einde van het spel. We zijn er bijna. Daar is mijn prijs. Ah! Uiteindelijk is hij nog vrij snel. Ik denk van, deze meen mij toch niet. Ik ben kapot. Ik moet door. Ik moet door. Ik moet door. Praktisch in springbeweging. Spring naar het koffertje. En ik voel gewoon dat ik het vast heb. Pure euforie dat ik voel. Spannend! Goed gedaan. En omdat ik zo'n attente jongen ben, heb ik natuurlijk mijn prijs gedeeld. Hier, Rosse, ik zal je 40 geven. De helft. Top, dankjewel. Hey, gefeliciteerd. Dankjewel, dankjewel. En ik vind eigenlijk als het heel goed heeft gespeeld. Ik vind dat van mijn eigen ook. Dat mag gezegd worden. Oh, ik word gebeld, Jonathan, Ja? je hebt de koffer geopend. Ja, inderdaad. Goed gedaan. Dankjewel, dankjewel. Het geld is voor jou Yes. en gefeliciteerd. Dankjewel, dankjewel, dank je. Leuk spel. Dit was de catch. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer, Goed gedaan. Top. Zalig.